Wat is nog meer leuk? Ah. Ik word echt gestoken. Ja, dus nu moet ik iets over mezelf vertellen. Oké. Nou, de muggen zijn dol op me. Dat is wel duidelijk. Maar ja, mijn naam is Noortje Jammaat. En ik ben zo'n 6 jaar geleden, denk ik inmiddels, met verdienen met video begonnen. Dat is eigenlijk mijn tweede bedrijf. Want ik had hiervoor Door Noor. Dat was een uit de hand gelopen hobby. En dat was een webshop. En daarin verkocht ik dus alles om zelf oorbellen te maken. Van Swarovski, van mooie parels, van allerlei mooie kralen. En daar ging ik natuurlijk van alles ging ik uitpluizen over online marketing. Omdat ik natuurlijk ik wilde online gaan verkopen. Dus ik dacht, oké, dan moeten mensen me ook gaan vinden. En toen begon ik ook met videomarketing. En dat werkte zo goed dat ik dacht, nou, daar wil ik eigenlijk wel verder in. Dus in eerste instantie begon ik met video's waarin ik niet zelf in beeld was. Maar ik dacht, ja, ik moet toch eigenlijk wel zelf in beeld zijn. Maar ja, dat was gewoon natuurlijk hartstikke spannend. Ik weet nog wel, ook zelfs mijn eerste nieuwsbrief die ik ging versturen. En daar zat ook een video in. Nou, ik vond het zo spannend om dat te gaan versturen. Maar nu verstuur ik bijna wekelijks een nieuwsbrief en is dat helemaal niet spannend meer. En vind ik het ook niet zo heel spannend meer om een video te delen. Natuurlijk heb je altijd nog wel dat je denkt, oh, is het wel goed genoeg? Maar als ik dat denk, dan denk ik, oh nee, dan ben ik weer te veel met mezelf bezig. In plaats van de mensen voor wie het relevant is en die er echt mee geholpen zijn. En ik merk door de jaren heen dat mensen mij gewoon al jaren volgen. En dat is best wel, ja, daar dacht ik nooit zo over na. Dat is misschien een beetje raar, maar dat die video's ook echt bekeken worden. Dat kon ik eigenlijk niet echt, daar dacht ik gewoon nooit zo over na. Maar ja, het wordt gewoon bekeken en mensen worden erdoor geïnspireerd. En het helpt ze denk ik zelf ook over een drempel heen. Omdat ze zien dat ik het ook doe. En niet per se iemand ben die nou heel graag op de voorgrond is. Ik sta ook liever naast de cameraman dan dat ik zelf voor de camera sta. Maar goed, het is natuurlijk ook gewoon, ja, practice what you preach. Je moet het wel voorleven natuurlijk. En het helpt ook om te weten waar mijn klanten, wat zij doormaken en hoe het voor hen is. Dus wat dat betreft is het goed om het gewoon zelf te doen. Want dan kan ik mijn klanten ook beter helpen. Ja, dus wat kan ik nog meer over mezelf vertellen? Ik denk dat dat allemaal niet zo boeiend is eigenlijk.